Hi, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video op mijn kanaal. In deze video ga ik met jullie de trendeditie Snow Much Love uittesten van Essence. Het is een collectie die alleen online te koop is geweest. Hij is ook niet voor aangekondigd door Essence, want ik heb er geen persbericht van gehad, maar hij was er gewoon ineens. Er is verder ook weinig informatie over deze collectie bekend, maar ik ga de producten die ik heb gekocht met jullie uittesten in deze video. Dus mocht je daar benieuwd naar zijn, zou ik even zeggen, kijk gezellig mee met deze video. Nou, verder dus weinig informatie over deze collectie, omdat die er dus ineens was. Mocht ik de prijzen nog kunnen terugvinden, zal ik die uiteraard in beeld neerzetten. Ik heb hier allereerst een blush, dat is deze. Deze heeft de naam 01 Snow Much Fun gekregen en ziet er heel mooi uit, mooi roze. Ik zal hem gelijk ook even swatchen, zodat we ook eventjes weten hoe die op de hand eruit ziet. En zo ziet hij er dan uit, op zich eigenlijk wel prima. Dus ik ben wel benieuwd wat hij op mijn gezicht doet. Het is een beetje een zachte collectie. Ik heb besloten om toch uit te testen, want ik dacht, ja, we zitten toch nog een beetje in de winterse sferen. Dus ik vond het toch wel leuk. Dan heb ik de highlighter. Dit is een Creamy to Powder highlighter met de naam 01 de Snow Glow Show. Dat is dan deze. Ziet er dan zo uit. En heeft dus een beetje een creamy, ik heb hem hier even geswatcht, textuur. Dus ik ben wel benieuwd hoe dat op mijn gezicht eruit gaat zien. Dan heb ik nog een glitter lippenbalsem. Die ziet er zo uit. Zo ziet hij er dan uit. Mooie glittertjes erin. Hoe heet deze? Dit is de 01 Snowy. Oh nee, Snow Sparkly. Dus dat is deze. Ik zal hem even swatchen uiteraard. Ik weet niet, ik zie niet heel veel van de glitter terug, maar die ziet er zo uit. Maar ik denk niet eens dat jullie dat gaan zien, als ik het zo bekijk. Dan heb ik een glitter liquid eyeliner. Dat is deze. Met de naam 01 Oh Snowy Shine. Daar ben ik ook wel benieuwd naar. Ik ga even het kwastje laten zien ook. Hij heeft gewoon een vrij smal kwastje. Die ziet er dan zo uit met de swatch. Dus ziet er wel leuk uit. Kan wel heel leuk zijn bij een look. En het laatste wat ik heb, dat is een liquid lip glow. Die ziet er zo uit. Heeft de naam 01 Snowflake Wishes Glowy Kisses gekregen. Hij heeft gewoon een basic kwastje. En die ziet er met swatchje dan zo uit. Maar als het goed is, droogt hij dus goed op en zou hij lang blijven zitten. Dus ik ben heel benieuwd. Ik ga eventjes jullie wat inzoomen en een haarbandje indoen. En dan gaan we de producten die ik heb maar eens eventjes uittesten. Zo, jullie zijn ingezoomd en ik ga beginnen met het aanbrengen van de lippenbalsem. Omdat ik twee lipproducten heb, dan kan die mooi eventjes intrekken. Ik heb even een spiegeltje erbij, want ik heb natuurlijk nergens een spiegel bij. Omdat er verder geen oogschaduw of zo bij zit. Ik ga hem gewoon eventjes rustig aanbrengen. Ik was bang. Dat je van de glitter niet zo heel veel zou zien. Maar ik vind hem eigenlijk best leuk. Hij voelt ook wel lekker aan op de lippen. Je ziet echt wel een heel klein stukje van de glitter terugkomen. Dus dat vind ik wel heel erg leuk. Dus deze ga ik gewoon even laten intrekken, want dan kan ik straks uiteraard de liquid lip glow gebruiken. Dan gaan we nu de blush aanbrengen. Misschien dat ik jullie... Nee, jullie zien het zo wel. Ik dacht, misschien moet ik jullie nog meer inzoomen, maar dat hoeft niet. Ik ga gewoon een beetje aanbrengen op mijn kwastje. Hij is heel roze. Ik heb denk ik een beetje te veel aangebracht. Ik ga er gewoon heel zachtjes overheen. Dan zie je eigenlijk dat hij al heel leuk terugkomt op mijn gezicht. Hij leek op de kwast roze, meer roze dan dat hij eigenlijk is. Dus ik doe gewoon even twee laagjes. En dan vind ik hem eigenlijk wel heel leuk. Je ziet hem mooi terugkomen. Ik hou wel van dit soort kleurtjes roze. Ik heb zelf ook een wat lichtere kleur in mijn stash zitten. En die vind ik ook wel heel leuk. Zo. Ja, dan vind ik hem eigenlijk alweer hartstikke leuk. Dus ja... Ik vind het wel een mooie blush. De highlighter ben ik ook wel benieuwd naar. Normaal zou dit een highlighter zijn die ik dus zou afpoederen. Maar dat ga ik dus nu niet doen.
Want ik denk dat je hem nu niet terugziet, omdat hij ook creamy to powder is. Ik ga hem gewoon met mijn vingers een beetje aanbrengen. Dat is normaal ook niet echt mijn ding, maar ja, je moet wat. Normaal gesproken zou dus je make-up heel erg gaan verschuiven als je dit er overheen aanbrengt. Maar omdat dit een textuur is die dat niet doet, kan het prima. We zien hem eigenlijk wel heel mooi terugkomen, vind ik. Je ziet hem al gelijk heel erg mooi worden. Hier een beetje. Ik vind dat hij een mooie, koele gloed heeft, zeg maar. Dus hij ziet, hij heeft een beetje een koele ondertoon. En dat past altijd wel goed bij mijn huid. Ik vind hem er hartstikke mooi uitzien, moet ik zeggen. Beetje op mijn neus. Ik trek hem ietsjes door, maar meestal doe ik alleen het puntje van mijn neus. En dan wat ik overhoud, dat trek ik een beetje door. En dan doe ik een beetje op het cupidaboogje boven mijn lip. Ga je er een gekke gezichten van trekken, vind ik altijd. Heb ik ook op mijn mascara. Zo, ik vind hem echt heel erg mooi. Dan gaan we de eyeliner aanbrengen. Daar zal ik jullie iets meer voor inzoomen, zodat we goed kunnen zien wat hij doet. Nou, ik heb al wel een ooglook gemaakt en ik heb een beetje een natuurlijke ooglook gekozen. Al komt hij misschien nog een beetje donker over, maar ik vond hem zelf wel heel mooi. Dan gaan we gewoon eens even kijken of je dat ook gaat zien op mijn ogen. Je ziet hem wel. Maar hij is niet heel overheersend. Ik zal nog wel even een plaatje in beeld inzetten hoe het eruit ziet zonder. Oogschaduw. Want ik vind dat je nu hem niet heel erg goed ziet. Maar ja, ik weet ook niet wat hij doet zonder oogschaduw. En ik ben toch altijd iemand die echt wel oogschaduw gebruikt. En ik dacht, ik kies bewust voor een wat lichtere kleur. Maar ik vind dat hij, je ziet hem wel, maar ik vind niet dat hij heel intens is. Dus ik vind hem niet heel erg overheersend. Dus dat is een beetje jammer. Maar goed, u weet dat het zonder oogschaduw er veel mooier uitziet. Nou... Dan zal ik even mijn ogen eventjes afmaken en dan kunnen we het lipproduct uittesten. Normaal laat ik dat dan ook zien als het af is met oogpotlood en mascara. Maar omdat je de eyeliner eigenlijk nauwelijks ziet, is dat nu niet echt aan de orde. Maar nogmaals, op het plaatje kun je dus zien hoe het eruit ziet zonder oogschaduw. Dus dat ga ik eventjes doen en dan kom ik bij jullie terug. Zo, ik heb de lippenbalsem eventjes verwijderd, want die was wel ingetrokken, maar even het bovenste laagje eraf. En dan gaan we nu de liquid lip glow aanbrengen. Daar ben ik wel heel erg benieuwd naar. Ik ben benieuwd hoe die avond op de lippen en of je hem mooi gaat zien. Oh, hij is wel leuk. Hij is wel heel licht, maar ik vind het op zich niet verkeerd. Ik vind hem er wel heel gezellig uitzien. Dus ik ben ook wel benieuwd hoe die verder zal opdrogen. Wordt hij echt nog meer zacht of blijft hij echt een beetje glowy, maar wordt hij wat droger? Ik vind het wel een heel leuk kleurtje, moet ik zeggen. Nou, wat vind ik nou van deze collectie? Inmiddels zit alles erop. Ik vind de lippenbalsem, de glitterlippenbalsem, vind ik leuk. Hij voelt fijn aan. Op mijn lippen wel verzorgend ook. Je ziet een lichte glow, dus ik vind het ook wel heel erg leuk. Stel dat je een dag hebt dat je eigenlijk hele droge lippen hebt, maar dat je toch wat erop wil hebben. Dat je verzorging hebt, maar zeker ook een klein glittertje ziet. Dus dat vind ik hartstikke leuk. De blush vind ik heel mooi. Hij is mooi roze. Het is een tint waar ik zelf wel van hou. Ik vind het echt een mooie kleur, dus ik ben er wel heel enthousiast over. Ook de highlighter vind ik heel erg mooi. Ja, hij heeft een beetje een lichte ondertoon waar ik zelf van hou. Hij brengt makkelijk aan. Je kunt hem makkelijk blenden met je vingers. En je ziet hem eigenlijk heel mooi terugkomen. Dus daar ben ik ook wel enthousiast over. Ja, de eyeliner vind ik een beetje dubbel.
Toen ik net in de spiegel keek, toen ik eventjes mijn ooglook verder afmaakte, zag ik hem wel. Maar ik denk gewoon dat ik persoonlijk de donkere kleuren heb gekozen. Ik denk wel dat het heel leuk kan zijn, maar meer als je misschien geen oogschaduw draagt of een heel licht basiskleurtje hebt aangebracht. Maar ja, omdat ik dat zelf eigenlijk nooit doe, valt hij bij deze ooglook, ik kan nog eventjes kijken, zo in de spiegel, toch een beetje weg. En dat is wel jammer, maar dat is misschien gewoon een foutje die ik zelf gemaakt heb. Ik vind de lipglow super leuk. Ik vind het een leuk kleurtje. Voelt fijn aan op de lippen. Heeft ook een lekker geurtje. Dus ik vind hem zelf wel heel erg leuk. Het is wel een kleurtje waar ik zelf wel van hou. Omdat hij gewoon echt mooi een glow geeft. En ja, ik vind het zelf gewoon een heel leuk kleurtje. Dus ik ben wel enthousiast. Ik ben eigenlijk benieuwd wat jullie van deze collectie vinden. Ondanks dat hij niet in de winkel heeft gelegen. Of dat je hem misschien online hebt gespot. Of wat je van deze look vond. Ik vind het uiteindelijk wel geslaagd op de eyeliner dus een beetje na. Maar nogmaals, het blijft een beetje een twijfelgevalletje. Ik hoop in ieder geval dat je het leuk vond om naar deze video te kijken. Ben je nieuw op mijn kanaal, kun je gratis abonneren door op het rondje bij mijn gezicht te drukken. Of op mijn kanaal zelf, er staat een rode button. Daarnaast staat een belletje en als je die aanklikt krijg je een melding zodra ik een nieuwe video online heb gezet. Vond je deze video leuk? Doe dan zeker even je duimpje omhoog. Voor nu wil ik je in ieder geval bedanken voor het kijken en hoop ik je bij een volgende video te mogen zien. Doeg!